Het wie waas de laatste beanplantdij van Bjemmen voor elke ien. Ze plant het hele seizoen terug bij met verschillende partijen. Deze keer dienen ze het samen Hotel for Trees, want ik vinden bioverskaat wichtig in haar branche. Wij vergroenen de hotelwereld en dat doen wij middels het planten van bomen voor hotelgasten. Dus elke keer als de gast de kamerschoonmaak overslaat, dan planten wij een boom. Wij doen dat inmiddels met zo'n 200 partners in 35 verschillende landen. En een van onze partners is de Hotelschool Leeuwarden met hun hotel Notus. Dus zij planten bomen met hun gasten en de hotelschool die plant ook een boom voor elke graduate. Dus dat is hartstikke mooi en die bomen gaan vandaag de grond in. De Kreeze hotelpakken bleven nu thuis en waren inruilen van een paar mooie werklezens. Zo'n 30 studenten stutsen de hand uit de mouwen en zei ik Alice Keizer. Ik denk dat het heel leerzaam is voor ons, dat wij het kunnen meenemen als wij later in de hospitality gaan werken in de hotels. Dat wij dit idee mee kunnen nemen en kunnen voortzetten. Nou, het doel dat wij hebben gesteld voor onszelf is om 1 miljoen bomen per jaar te gaan planten bij 2025. We hebben momenteel zo'n 200 hotelpartners in 35 verschillende landen. Dus wij planten echt met hotels wereldwijd. En wij planten de bomen via Trees for All. En Trees for All heeft projecten wereldwijd. Dus er zijn 4 projecten in Nederland waar we aan doneren. Eentje in België, nog een aantal in Europa, maar ook in Zuid-Amerika en in Azië. Vandaar dat het ook aantrekkelijk is voor hotels in die areas om deel te nemen aan Hotels for Trees.